Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Voorzitter van het Curaçaose parlement, Ana Maria Pauletta, heeft voor vanochtend een vergadering bijeengeroepen van het Curaçaose parlement. De vorige 2 vergaderingen konden geen doorgang vinden omdat er onvoldoende quorum was. Ook vandaag hebben zich maar 10 parlementariërs aangemeld. Met als gevolg dat de vergadering niet door kon gaan en Shaheen El Haag op die manier niet kon worden beëdigd als nieuwe parlementariër. Het wordt warm vandaag op Curaçao, dat heeft de meteorologische dienst bekendgemaakt. Het heeft allemaal te maken met de aanwezigheid van de tropische storm Isaias in het Caribisch gebied. Daardoor zijn er minder wolken op Curaçao en voelt het warmer aan dan normaal. De maximumtemperatuur voor vandaag is 34 graden. Sinds 1 juli heeft Curaçao ruim 10.000 passagiers uit Europa verwelkomd. Bij 1 bezoeker is een coronabesmetting geconstateerd. Dat heeft epidemioloog Izzy Gerstenbloed bekendgemaakt. Volgens hem zijn er afgelopen maand meer besmettingen geregistreerd, maar dat gaat allemaal om Amerikanen die via Aruba naar Curaçao zijn gereisd. Alle patiënten zitten in quarantaine. Gerstenbloed stelt dat veel mensen op Curaçao bang zijn voor nieuwe besmettingen op het eiland. Hij begrijpt die angst, maar stelt tegelijkertijd dat Curaçao er alles aan doet om te voorkomen dat meer mensen op het eiland worden besmet. Een 20-jarige man is gisteren veroordeeld tot een gevangenisstraf van 3,5 jaar. In de maanden oktober en november vorig jaar heeft hij verschillende inbraken gepleegd. Hij heeft mensen bedreigd en hij heeft geprobeerd het geld te stelen van een pinautomaat van Banco di Caribe door die op te blazen. De man moet verder 50.000 gulden aan Banco di Caribe betalen voor de geleden schade bij de bank. Kenneth Valpoort van vakbondcentrale CGTC maakt zich zorgen over de continue aanvallen op de ontslagwet op Curaçao. Onlangs heeft Nederland in een van de voorwaarden voor coronaleningen ook gezegd dat de ontslagwet moet worden aangepast. Dat kan alleen gebeuren, aldus Valpoort, als er een masterplan wordt ontwikkeld tussen de sociale partners dat ervoor zorgt dat mensen op Curaçao werk kunnen krijgen en niet zomaar ontslagen kunnen worden. Het aantal mensen dat is besmet met corona op Sint Maarten is gestegen naar 49. Dat heeft minister van Gezondheid Richard Pannevlek gisteren bekendgemaakt. Het totaal aantal besmettingen sinds het uitbreken van de coronacrisis op het eiland is daarmee gestegen naar 128. Daarvan zijn 15 personen overleden. Sint Maarten opent morgen haar grenzen voor Amerikaanse toeristen. In de eerste week staan er 10 verschillende vluchten gepland uit Amerika. Saint-Martin heeft inmiddels de grens met het Nederlandse gedeelte gesloten. De komende 3 weken zullen er geen afleveringen van Extra Journaal verschijnen. We werken aan een nieuwe en verbeterde formule en zullen vanaf 24 augustus u weer dagelijks op de hoogte brengen van het laatste nieuws uit Curaçao. Tot die tijd, tot ziens. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.